Het is tijd voor de Vrijmibo. En over Gordon gesproken, we hebben hem ook in onze Vrijmibo. Hij is onderweg. Gordon, goedemiddag. Hey, goedemiddag jongens. Wat leuk. Alles goed? Ja, zeker, zeker. Met jou ook. Wel. Kunnen we beter aan jou vragen, denk ik, hè? Er is nogal veel gebeurd de laatste tijd. Ja, jongen, jeetje. Ja. Nee, het gaat op zich wel goed. Het is alleen wel nogal een trip die je maakt, maar... uiteindelijk komt alles goed. Oh. Wat doe je allemaal? Ja, dat heb je als je met 100 jaren gewerkt. Dat valt alles uit je handen. Heb je opnames nu van 100 jaar jong? Nee, ik heb een nieuw programma. Dat heet Ik ga met je mee. Dat doe ik met andere SBS-presentatoren. Johnny de Mol, Wendy van Dijk, Britt Dekker, Winston Gestanovic. En dan halen we allemaal mensen op. En die brengen we naar een bijzondere bestemming die belangrijk voor hun is. En daar heb ik net de laatste van opgenomen. Oh, oké. Okay. En vanaf wanneer is dat te zien? Ik heb geen idee. Vanaf januari. Vanaf januari, ja. Wie heb je nu opgehaald? Wie zit er naast je? Waar gaat hij heen? Nee, dat is de chauffeur. Nee, mijn broer. Mijn broer uit. Hi. Ah, leuk ook. Nee, leuk. Ik heb net, het was echt een fantastisch verhaal. Die man die is 80. En die... verzint en maakt goocheltrucs. Maar die heeft net zijn laatste goocheltruc gebracht aan zijn beste vriend, want hij stopte mee. Dus dat was wel heel erg leuk. En wat was dat voor truc? Hij ging in de kist zitten en hij kwam nu weer terug. Ja, het was een verdwijntruc. Dat is gelukt. Hij is overreden ook met die goocheltruc, of niet? Ik heb hem nooit meer gezien. Nee. Hey, we lachen. Het gaat op zich heel goed. Ja. Hey, ik las even gisteren dat je afscheid hebt genomen van Henk Baas. Ja, dat is een kandidaat uit seizoen nummer 1 van 100 jaar jong. Ja. Ja, die man is 103 geworden, dus ja, dat houdt een keer op natuurlijk. Ja. Ik zeg dat omdat ik volg jou natuurlijk ook op social media. We kennen elkaar al wat jaartjes. En het verbaast mij en het valt mij op dat jij zo leuk nog met die mensen blijft omgaan, ook na de opnames. En dat neem je heel serieus, hè? Ook na hun dood. Ook na hun dood blijf je hopen dat die erfenis jouw kant op komt ook, of niet? En dat allemaal in 2 draaidagen, dat is toch heel bijzonder? Het waren 2 fantastische dagen, zeg je mensen ook. Het is gewoon een feit dat, kijk, je bent natuurlijk, je bouwt toch een soort van band op met die mensen. En ze vertellen toch vaak heel veel dingen die ze nog nooit verteld hebben. Mm. En dat deed meneer Baas ook. Die zei bijvoorbeeld dat hij de intimiteit met zijn vrouw nog nooit had meegemaakt zonder dat ze haar molton pyjama uit had. Hij had zijn vrouw nog nooit nagezien. Nee. En dat zijn toch wel dingen die je bijblijft als presentator. Want ja, ik bedoel... Dat is toch wel heel bijzonder. Ik zie iedereen naakt. Ik zie jou bijvoorbeeld nu ook zonder kleren. Ja, dat weet ik, ja. En bevalt het? Nee. Nee. Ik wou net zeggen, jongens, laten we hierover ophouden. Want er zijn mensen die denken in beelden. Nou, het valt allemaal mee. Hey, ik moet toch even wat zeggen. Want we hadden natuurlijk vorige week ook even contact over je nieuwe single natuurlijk ook. Toen is ook dat optreden bij Op1 geweest. En je hebt Donald Trump gedaan in Even Tot Hier. En dan komt Angela de Jong, jouw beste vriendin, een van jouw beste vriendinnen. Die komt dan weer met een zure column. En daar reageer je dan toch wel weer. Daar moet je dan toch even op reageren. Nou, dat was niet zomaar dat ik zo reageerde. Zij haalt mij elke keer aan waar ze maar kan. En ik was daar een beetje klaar mee. En ik denk, je kan wel altijd je mond blijven houden. Maar op een gegeven moment zijn er ook grenzen bij mij. En dan denk ik van, tot hier en niet verder. Ja. Maar daar moeten we het niet meer over hebben, joh. Dat is allemaal weer geweest. Nou, ik zal het er verder ook niet meer over hebben. Maar heeft zij nog gereageerd op die soort open brief die haar stuurde? Nee, ze zat te eten. Oké, goed. Maar ja, het is wel bewonderenswaardig, Gordon. Want je kan wel zeggen, we gaan het er niet meer over hebben. Maar elke keer komt er weer iets. Elke keer weer pakt iemand even een giftige pen en die schrijft er even gewoon een regel over jou. Word je daar niet zo langzamerhand dood en doodziek van? Nou, daarom, kijk, weet je wat het is? De reden waarom ik daarop reageerde was dat zij zei... in haar column, vergeet de IC's, vergeet de overvolle ziekenhuizen. Niemand heeft het zo zwaar als Gordon. Kijk, en dan kom je in mijn persoonlijke levensfeer. Omdat zij helemaal geen recht van spreken heeft om te oordelen over hoe iemand zich... hoe iemand is na zo'n traumatische ervaring. En dat wilde ik haar uitleggen. Dus het gaat niet om mijn eigen leed. Maar ja, ik zit toevallig in een talkshow en mensen vragen daarnaar.
Ja, goed, dan krijgen ze gewoon een antwoord. Ja. Maar dat is de enige reden gewoon. En weet je, dat, ik ben echt wel wat gewend. Want ik heb heel veel bakken stront over mij heen gehad. Dus ik kan echt wel wat hebben. Alleen, ja, ook ik heb een grens. Maar dat is natuurlijk niet alleen maar van de laatste tijd. Hè? Jij bent dat heel je carrière denk ik ook wel gewend, toch? Om, wat, hey, you love him or you hate him, zeggen ze toch altijd over Gordon. Dus je hebt altijd al... Ja, Nee, maar dat is toch zo? Dat is toch serieus waar? Ja, ik hoorde laatst een hele goeie. Gordon, you love him or you hate him. And when you start hating him, you start to love him again. Ja. Nou, ja, zo is het wel een beetje. Zo is het wel een beetje. Nee, maar goed, je bouwt ontzettend veel credits op met zo'n programma, met die 100-jarige. Ja. En dan aan de andere kant, dan komt er ook wel weer eens een keer een hele botte opmerking tussendoor, waardoor mensen dan denken van, ja, weet je, dat vind jij, dat mag. Maar daardoor storen mensen zich soms dan wel weer aan. Dan zeggen ze, nou, je bent zo leuk bezig, waarom moet dan zo'n opmerking weer erbij, weet je wel? Ik bedoel, komt dat dan ook aan bij je? Of zeg je, nou, zo ben ik en dat moet je maar nemen. Ja, weet je, kijk, ik ben gewoon wie ik ben. En kijk, zo'n reactie op Angela de Jong, dat is natuurlijk gewoon een opbouwen van al die dingen die ze geschreven heeft. Want het is elke week raak. Hm. Of ze vergelijkt me met iets, of weet ik veel wat allemaal. Maar je moet er niet zoveel waarde aan nemen. Je maakt die vrouw groter. Straks gaat ze nog denken dat ze echt belangrijk is. Ja, maar daar werk je zelf dan ook wel een beetje aan mee natuurlijk, door zo'n reactie. Ja, daarom zei ik ook in het begin van die column, zei ik van, eigenlijk krijg je een groter podium dan dat je verdient. Ja, maar ja, precies. Maar laat het zoveel leuke dingen hebben, jongen. Leuke dingen. Ja, leuke dingen. 22 wat? December komt de verdachte... Nee, daar gaan we niet over 22 december. Van de overval. Maar goed. Nee, dat gaan we niet doen. Je bent bezig met een nieuw programma. Je hebt een nieuwe single uit, De Heling. Valse tering, maar even. Wie? Hoezo? Dat is toch een feit? Nee, ja. Daarom zijn jullie al zo lang bekend. Omdat we allebei zo vals zijn. Nee, dat is niet waar. Dat is niet waar. Ja, maar min en min is plus, hè? Min en min is plus, ja. Nee, even serieus. Je hebt De Heling uitgebracht. Toen ik dat nummer... Want je had wat previews al geplaatst op social media. Toen dacht ik van, wauw, dit is een te gek nummer. Toen kwam die ook uit. En het is gewoon van voor naar achter een prachtige plaat. En ook wel weer herkenbaar als Gordon, moet ik zeggen. Ja, het is een ouderwets Gordon liedje. Maar het is ook heel toevallig door mij geschreven. Meen je dat nou? Ja. Maar dat hoor je ook. Het is een nummer wat ik schreef in die kliniek vorig jaar. En het staat eigenlijk voor veel meer dan dat, hoor. Want het is niet alleen maar een liedje waarin je je verslagen overwint. Maar eigenlijk dat je gewoon elke keer dat als je valt, dat je gewoon weer de kracht moet vinden om weer op te staan. Het nummer geeft ook zoveel energie en kracht wat het uitstraalt. De clip is ook echt geweldig geworden in het Concertgebouw. Echt te gek. Ja. Ik ben blij dat mensen gewoon weer heel veel leuke reacties hebben gedaan. We hebben meer dan 100.000 streams nu op Spotify. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. Zullen we even gaan bekijken en gaan luisteren naar De Heling? Komen we zo nog eventjes bij je terug. Kan dat, Gordon? Ja. Ja? Hier is Gordon met De Heling. Ja, Gordon, De Heling. Dit schreeuwt natuurlijk weer om een nieuw album. Gaat het er komen? Nou, we gaan om de twee maanden een nieuwe track uitbrengen. Dus daar ben ik nu mee bezig. Ik heb 8 liedjes geschreven in die kliniek. En we gaan volgende week heb ik een writers camp met allemaal hele leuke en hele bekende mensen. Dus dat is wel echt heel gaaf. Oh, is dat in de Wisseloord Studios? Nee, bij mij thuis. Oh, want in de Wisseloord wordt op dit moment zoveel geschreven daar. Onder andere door onze vriendin Catalina. Ja, Catalina, ja. Die voor Maan schrijft ook. Ja. Met wie ga jij schrijven? Nee. Is dat weer met Thomas Bergen en zo, dat clubje? Nou, die schrijft ook mooie liedjes. Waarom lach je dan op? Nee, dat is toch vals. Nee, dat is dat nou niet? Dat is toch een serieuze vraag? Ja, het is even zo. Oh, sorry jongens, ik krijg een lijntje. Alweer? Je was er net vanaf. Dat is pas een valse opmerking. Goed. Ja. Nou, de kleur die staat wel. Goed, nee, wat zuurstof. Pas goed bij je tanden. Ook geel. Zuurstof ook. Oh nee. Nou ja, Michael Jackson die lag ooit in zijn zuurstoftank en toen was het gauw afgelopen. Ja, goed, laten we dat niet hopen dan. Gordon, kunnen we ook weer mooie liedjes verwachten? Want er zijn ook mensen die zeggen, de liedjes zoals Kon ik maar even bij je zijn. Weet je wel, zit er zoiets in? Ik heb 1 liedje geschreven wat zo werkelijk waar. Kijk, het is heel stom om dat van jezelf te zeggen, maar dit was zo'n moment voor mij. Het is een liedje over Alzheimer. Oh. En dat heet Voor ik het vergeet, heet het liedje. Ja. En dat ga ik dus nu opnemen. Maar het is zo'n mooie tekst. En zo'n prachtige melodie.
Dus dat zit er aan te komen, dus dat komt. Wat zo mooi is dat het klinkt allemaal zo rijk. Weet je, het zijn mooie instrumenten, goede backings. De clip ziet er top uit. Ja. Daar kunnen veel artiesten nog een voorbeeld aan nemen natuurlijk. Hè. Het is echt... Niet iedereen heeft ook dat geld ervoor. Nee, dat is ook wel zo. Geld. Ja. Nou, dat was ook eigenlijk mijn volgende vraag. Inderdaad, ja. Ja. Het is natuurlijk wel steeds een hartstikke grote investering. En kijk, jij zegt op een gegeven moment natuurlijk, ik stop met zingen. Een paar jaar later kom je dan toch weer terug. En dan moet je dus eigenlijk weer... Opnieuw beginnen, is dat zo? Of hoe zie je dat? Nee, weet je wat het is, Marco? Ik doe het niet meer om een hit te krijgen, rijker te worden, beroemder te worden. Ik doe dit echt puur omdat ik een bepaalde periode in mijn leven heb afgesloten. En dat ik gewoon weer dingen wil doen die ik leuk vind. Ongeacht wat iemand zegt, denkt, voelt. Als ik het maar leuk vind. Want het gaat met name voor mezelf. Ja. En ik vind het leuk dat mijn fans nog steeds heel erg enthousiast zijn over dat ik weer ben gaan zingen. Want echt superleuke reacties ook allemaal. Mm-hmm. En ja, je hebt altijd mensen die zuur zijn en die het niet leuk vinden. En weet ik veel wat ze allemaal zeggen. Dat is allemaal goed. Dat mag ook al in een land als Nederland. Maar ik doe het voornamelijk voor mezelf gewoon. En nog even één actueel puntje. Dat was vandaag ook in het nieuws. Wat veel mensen natuurlijk vergeten is dat je ook een horecaman bent. Hè? Je hebt veel horecazaken. We zitten midden in een verschrikkelijke coronacrisis. In het nieuws vandaag was ook dat veel horecabedrijven failliet gaan als er geen extra geld komt. Hoe sta jij daarin? Nou ja, ik denk niet anders als alle andere collega's. Ik was net even in Zwolle en was ik binnen bij een paar... of bij een horeca-uitbater. Ja. Ja, we zitten al in hetzelfde schuitje. Het is desastreus. In Amsterdam bijvoorbeeld ben ik 90% omzet verloren. En dat ga ik gewoon nooit meer goed maken de komende jaren. Blaricum is dan wonderwel... dat loopt goed met to-go en, ja, to-go, ja. En afhalen. Maar Amsterdam is gewoon leeg. Ik floreerde op de toeristen. Ik ben van een miljoenenbedrijf naar nul gegaan. Maar het blijft wel bestaan? Voor als er mij ligt wel. Alleen het kan natuurlijk niet. Kijk, nu dat vaccin er is, denk ik dat we gewoon gered zijn. Dus dan moeten we het nog even volhouden. Ik denk dat we eind januari weer gewoon langzaam open kunnen. Dat iedereen langzaamaan ook gevaccineerd is. Ja. En... dan kunnen we gewoon weer normaal doen, jongens. Laten we dat in godsnaam hopen. Ja. De heling voor iedereen. Hoe sta je eigenlijk in die corona? Want ik bedoel, je bent natuurlijk als artiest geraakt, hè, want je kan niet optreden. Je bent geraakt inderdaad als horecaondernemer. Je bent ook nog min of meer geraakt, want jij bent ook alleen. En ik ben dat zelf ook. Dus ik vind vaak dat singles ook best wel geraakt worden. Want je bent, als ik naar mezelf kijk, heel vaak misschien eenzamer dan voor die coronacrisis. Hè, want je spreekt toch minder snel met mensen af. Hoe sta jij daarin? Ja, ik heb natuurlijk heel lang met niemand af kunnen spreken. Omdat ik gewoon natuurlijk met die oudjes aan het werk ben. Ook dat nog, ja. Dus 23 dagen heb ik in isolatie gezeten. Gelukkig met Patrick, want die had ook corona. Ja, en dus je beste vriend, hè? Je ex. Beste vriend. Ja. Maar ik heb corona gehad. En ik moet eerlijk zeggen dat ik... Ik zat elke dag te wachten van... wanneer begint het? Want en dan ga ik dood. Ja. Maar ik heb dus totaal geen klachten gekregen. En nou blijkt dus dat ik een middel spuit tegen reuma. Oh ja. Wat dus gewoon corona tegengaat. Dat heb ik gelezen, ja. Een Nesvivir is dat. Dus ik heb een geluk bij een ongeluk. Bizar. Ja. Ja, nou ja, misschien betekent het dan doorbraak. Ik kan het nog een keer krijgen, hè. Ja, blijf gezond in ieder geval ook. Want kunnen we nog lang van je blijven genieten ook. Staan er ook nog plannen voor het is moeilijk, maar grote optredens? Ik bedoel, dat gaat vaak heel ver van tevoren. Ga je dat soort dingen plannen? Ja. Kan je daarmee bezighouden? Of zeg je nou eerst het één en dan later zien we wel weer eens over optredens? Grote zalen. Ik heb van de week een heel gesprek met SBS over de invulling van volgend jaar voor televisie. Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. En wat optreden. Ja, kijk, als we weer open kunnen gaan, dan zou ik het onwijs leuk vinden om misschien straks een paar grote concerten weer te doen. Dus dat zou ik heel leuk vinden. Wat te gek. Maar het is nu nog niet aan de orde. Maar het kriebelt wel heel erg. Met zo'n groot orkest weer. Ja. Oh, heerlijk. Top. Ja. En een duet met René Leblanc? Ja, wilde ik net vragen. Is dat wat? Nou... Nou, ik vind het een hartstikke leuke man, hoor. En ik had gehoord dat hij mij had aangevraagd om zijn cd uit te reiken. Ja. Maar dat zag ik pas op tv. Oh. Maar waarschijnlijk, ik was ook gewoon veel te druk destijds. Ja. Maar ik denk niet dat mijn stem geschikt is voor zijn stem.
Nee? Het is een beetje hetzelfde als dat je... Nee, want hij zingt ook een beetje als Engelbert Humperdinck, hè? Ja. Wil je nog iets tegen hem zeggen? Want wij spreken hem zo meteen. Heb je een vraag voor hem? Luister dan mee. Nou, ik moet even tegen René zeggen. René, je droom is uitgekomen. Je bent eindelijk nu heel bekend geworden. Dus ik hoop je snel een keer te zien. Oké, goed. Top. Nou, we gaan dat zo meteen even aan hem laten horen, dit fragmentje. We knippen dat er snel uit. Hey, hartstikke lief en leuk dat we je even... Nou ja, even. Toch een half uur hebben mogen spreken in de uitzending. Ja. Top. Vreselijk. En, nou ja... wat zegt hij? Vreselijk. Oh, vond je het vreselijk, ja? Oké, jongens. Wij vonden het wel leuk, hoor. Dag. Ja, ik ook. Super. Goed zo. Dankjewel. Groet aan je broer. Doeg. Hoi. Ja,